Op vrijdag 16 januari presenteerde Schouwburg en Filmtheater Agnietenhof een nieuw initiatief, De Stand van Zaken. In deze actuele en theatrale talkshow zetten cabaretiers Jan Beuving en Patrick Nederkoorn de stad Tiel centraal. Wat gebeurt er in de gemeente? Waar zijn de inwoners trots op? En hoe kijken buitenstaanders naar Tiel? Waar denk jij aan als ik tegen jou Tiel zeg? Ja, ik kan niet helpen, maar het eerste wat ik toch denk is Flipje. Ja, precies. Ja. Wees gerust, dames en heren, daar gaan we het vanavond vooral niet over hebben. Is er niet iets anders waar je aan denkt bij Tiel? Ja, ik durf het bijna niet te zeggen, maar het tweede waar ik aan denk is een lange blauwe jurk, Jomanda. Ja, dat is misschien nog erger dan Flipje misschien. Maar iets positiefs? Waar denk jij aan bij Tiel, Patrick? Het eerste waar ik aan denk bij Tiel is het BKR. Dat is ook niet echt... Nee, dat is niet echt heel gesteld. Dat wordt een leuke avond, dames en heren. Ja. Het programma De Stand van Zaken trok ruim 200 bezoekers die zich prima vermaakten. Theaterdirecteur Van Zuilen was te spreken over de pilot en meldde dat er zeker een vervolg komt. In anderhalf uur interviewde Beuving en Nederkoorn onder andere de raadsleden van de toekomst, de kinderraad, een verloskundige die generaties Tielenaren ter wereld heeft gebracht en nog meer. Verder traden er lokale artiesten op en werd Tiel met een knipoog literair bezongen. Het was nog als de oude tijd, de kersen groeiden hoog. Het hooi lag veilig in de bijt, de koeien stonden droog. Was nog oud, de afstekking mooi schuin. En op het erf liep onze hond, grootmoeder in de tuin. Ja, heel even, jij had nog een lied geschreven over Tiel. Ja, maar ik stel voor, na alle mooie dingen die we over Tiel gehoord hebben, wat Ellen net zei, dat we dat niet meer zingen. Want ik heb het nog in de... Je hebt speciaal voor vanavond een lied geschreven over Tiel. Ja, maar dat was wel een beetje op basis van de vooroordelen die wij van tevoren gehoord hadden. Van die Tielenaren die een beetje zo niet zo trots waren. En dat durf je nou niet meer te zingen? Nee, dat durf ik niet meer te zingen. Dus ik denk dat we pek en veer in huis gestuurd worden. Ja, hoe heet het lied? Ja, het lied heet Tiel. Ja, dus, ja, dat vind ik ook. Heb jij het ingestudeerd? Ja, kom maar. Het kan wel even. Nee, maar ik heb de tekst niet bij. Ik heb de tekst niet. Hier, dit is het. Ja, ik ben er gewoon rot. We hebben alleen appels, anders had ik u tomaten gegeven, want ik denk dat u die nodig gaat hebben. Hier is Jan Beuving met het loflied op Tiel. Ik wilde in dit lied graag Tiel beroemen, maar uit mijn onderzoek bleek toen iets geks. Er is in Nederland geen stad te noemen met zo'n groot minderwaardigheidscomplex. Gebogen lopen mensen door de straten met een gekwelde, afgeknepen ziel. De enige gelukkige gelaten staan op de pont die net vertrekt uit Tiel. Dus zie je op de snelweg ongelukken en krijgen alle mensen autopech. Of slaat je voorruit plotseling aan stukken, dan is de afslag Tiel dus niet ver weg. Nobelprijswinnaars en verlichte lieden, de uitvinders van buskruid op het wiel en de ontdekkers van planetoïden, die komen allemaal dus niet uit Tiel. De Tielenaar staat synoniem voor tranen. Ze talen niet naar God, gebod of kerk. Ze zoeken in hun stad vergeefs naar banen. Alleen de psychiaters hebben werk. De wereld kent natuurlijk Hiroshima, Aleppo, Nagasaki, Tsjernobyl. Maar leven op die rampplekken is prima, wanneer je dat is vergelijkt met Tiel. De oorlogshelden die hier overzwommen,
die zeiden toen de Waal net was gekrost. Het is fijn bevrijd te zijn van Duitse bommen, maar vooral dat wij van Tiel nu zijn verlost. Verstopte rokers hebben zwarte longen, en zwart zijn alle platen van vinyl. Mick Jagger heeft ooit Paint in Black gezongen, maar niets is zwarter dan de ziel van Tiel. De Betuwe is prachtig om te wonen, maar heeft helaas wel één Achilleshiel. Ik kan mij na dit lied hier niet vertonen. Gelukkig maar, dan hoef ik niets naar Tiel. Ja. En dat u er nog om klapt ook, dames en heren. Het is volgens mij een nieuw volkslied. Ja, precies.